Wat moet je doen bij een kernramp? Veel Zeeuwen hebben geen idee. Je moet van die jodiumpillen innemen. En dat is het wat ik ervan weet. Volgens de Partij van de Arbeid GroenLinks moet daar wat aan gebeuren. En verder in het Zeeuwse nieuws. Zeeuwse zorgreservisten staan klaar. En ook vandaag weer carnaval. Goedenavond. Ja, iets met jodiumpillen. Maar verder komen veel mensen niet als er gevraagd wordt wat ze moeten doen bij een kernramp. En dat is niet goed, vindt de grootste oppositiepartij in Provinciale Staten, Partij van de Arbeid GroenLinks. Ze denken zelfs dat betere voorlichting mensenlevens kan redden. Dat het nodig is om mensen te informeren over wat te doen bij een kernramp is al jaren duidelijk. In 2021 wist 53% van de Zeeuwen niet wat de gevaren waren die bij een kerncentrale horen. Nee, geen idee. Ik zou het niet bestellen. Nee. Ja, een hoop sores. Dat is een ding wat zeker is. Dan loop je toch zonder dat je het weet in de straling of zo. Ik denk dat dat misschien op kortere of lange termijn invloed heeft op je functioneren. Vorig jaar berichtte de PZC dat 54% van de inwoners van Zeeland geen idee heeft wat te doen bij een nucleair incident. En ook nu is nog steeds niet iedereen op de hoogte. Je moet van die jodiumpillen innemen. En dat is het wat ik ervan weet. Zo gauw mogelijk de zee inlopen. Geen idee. In de kernenergiewet staat dat we vanuit Den Haag ieder jaar geïnformeerd moeten worden over de impact van kernenergie en eventueel de consequenties van een kernramp. De statenfractie van de PvdA GroenLinks in Provinciale Staten vindt daar iets van. Het ministerie is verplicht om die informatie te verstrekken aan de bevolking, jaarlijks. En dat gebeurt gewoon niet. Informatie is er zat. Allemaal op het internet te vinden. Tekst en filmpjes te over. Maar dat het er is, wil nog niet zeggen dat iedereen erbij kan. Niet iedereen is even handig met internet. Ik ben ook een digibet, dus ik kan er ook niks op vinden. Dus. Je komt ook maar niet op het idee misschien om dat te gaan doen. En als er een nucleair incident is, ja, dan ligt het internet er misschien uit. Naast door Zeeuwen wordt onze provincie ook bevolkt door buitenlandse werknemers. Do you know what to do when it goes wrong? No. En in een langgerekt seizoen miljoenen toeristen. Volgens de PvdA GroenLinks is de informatievoorziening voor hen ook niet goed geregeld. Ik kan me voorstellen als je hier een weekje op de camping zit als Duitser, dat je niet eerst gaat opzoeken wat de evacuatieplannen zijn bij een kernincident. Dus ik denk dat ook daar een rol voor de overheid ligt om te zorgen dat bijvoorbeeld op de campings of accommodaties die informatie gewoon aanwezig is. Maar het ministerie geeft aan dat ook voor anderstaligen een overdaad aan informatie is op het internet. Dat daar niet massaal gebruik van wordt gemaakt is aan het aantal kliks te zien. Iets aankaarten vanuit de politiek is natuurlijk prima, maar zelf met oplossingen komen is beter. Wat stelt de PvdA GroenLinks nu voor om de situatie te verbeteren? Nou ja, wat er in de wet staat. En dat is dat er actief informatie wordt verstrekt op jaarlijkse basis over de handelswijze bij een nucleair incident. En dat kan je doen via huis-en-huisbladen of via het aanschrijven van adressen. Maar niet alleen maar passief via een paar websites. Dat zou wel kunnen, ja. Dan moet je het door heel Zeeland doen en ook Brabant, ja, van mij door het hele land. Ik denk misschien een nieuwsbrief dat we dat moeten krijgen uit Zeeland. Voor de mensen die dichtbij wonen of gewoon überhaupt in Zeeland. Dus een foldertje in de bus. Gewoon huis aan huis. Ja. De PvdA GroenLinks overweegt om bijvoorbeeld met een motie in Provinciale Staten een betere voorlichting voor elkaar te krijgen. Bij een incident in Hulst is gisteravond een man gewond geraakt. In een huis aan de Churchillweg trof de politie een gewonde die niet aanspreekbaar was en een man die onder het bloed zat. Het slachtoffer is met spoed naar het ziekenhuis vervoerd. De andere man is aangehouden op verdenking van zware mishandeling. In het Watersnoodmuseum is deze week een theatervoorstelling te zien over de ramp. Jan en Sarah die ontmoeten elkaar in die nacht. En noodgedwongen eigenlijk, want het water komt en er is nood. Dus ze moeten ergens naartoe. Het verhaal wordt verteld om de geschiedenis niet te vergeten en mee te geven hoe stijging van de zeespiegel nog steeds een rol speelt. Het is goed als mensen zich bewust zijn van de gevaren van bijvoorbeeld het water. Niet per se alleen de zee, maar ook de rivieren. Ik vond het heel fantastisch en het was heel emotioneel. Ik ben tijdens die watersnood werk 10 jaar en dit bracht hele herinneringen terug. Ze brachten het fantastisch.
Er is de afgelopen dagen al veel aandacht voor geweest. Het is alweer 5 jaar geleden dat corona uitbrak. En terwijl er zorgen zijn over hoe goed we zijn voorbereid op een eventuele nieuwe pandemie, is in Zeeland de afgelopen jaren hard gewerkt aan het klaarstomen van zorgreservisten. Dat zijn oud-zorgmedewerkers die in tijden van crisis bij kunnen springen. Komt de nood aan de man, dan kan de zorg een beroep doen op Mike Bolle uit Schuddebeurs. Als voormalig verpleegkundige en ambulancebroeder kent hij het vak. Hij is één van de Zeeuwse zorgreservisten. Het is net met fietsen. Ik denk dat je het niet verleert. Toen er tijdens de coronapandemie snel meer personeel nodig was, meldde Mike Bolle zich meteen aan. Hij werkte onder andere in ziekenhuizen ADRZ in Goes. Dat gaf mij eigenlijk een gevoel van, ik kan ook nog iets doen in deze periode. Ik zie dat collega's overbelast raken. Ik zie dat de patiënten tekort komen. Ik zit thuis. Dat geeft je een gevoel van, ik kan mijn steentje bijdragen aan de maatschappij op dat moment. En zo konden vrijwilligers het vele werk van overbelaste zorgmedewerkers helpen verlichten. Het ligt er maar een beetje aan ook waar je bekwaam voor bent en dus ook bevoegd voor bent. Maar ik kon natuurlijk wel injecteren, ik kon infusen inbrengen, ik kon zuurstof geven. Eigenlijk heel veel handelingen. En dat neemt natuurlijk heel veel druk weg voor de verpleegkundigen. De aanvankelijk rommelige en geïmproviseerde pool vrijwilligers uit de coronatijd is nu gestroomlijnd in een nieuwe organisatie, de Nationale Zorgreserve. Met een efficiënte databank van alle 4000 zorgvrijwilligers in Nederland. Kijk, nou, dat was het. Je verleert het niet, zegt u, maar oefenen is toch wel handig? Ja. En zeker gewoon om te laten zien dat je het kan. Dat ook degene waar je mee samenwerkt, dat die weet van oké, deze ondersteuner die heeft geoefend, die kan het, die is bekwaam, die is bevoegd. De Nationale Zorgreserve wil uitbreiden en zoekt 1000 extra reservisten om bij alle noodsituaties beter inzetbaar te zijn. Ik denk dat het een kwestie van tijd is wanneer het weer nodig is. Want we hebben nu natuurlijk die griepgolf gehad. Hè? En je ziet dat daar toch heel veel mensen thuis zitten met de griep of zaten. Het is niet direct nodig geweest om zorgreservisten in te zetten, maar het kan zomaar gebeuren. Als er iets uitbreekt en de vraag is ook niet of, maar wanneer het gaat gebeuren. En dan staat hij weer klaar met een paar extra handen aan het bed. De dader van de overval op een tankstation in Terneuzen heeft zich gemeld. En dat is opvallend, want die overval was al 9 jaar geleden, in januari 2016. De man, die nu 28 is en in Arnhem woont, kreeg volgens de politie waarschijnlijk last van zijn geweten. Hij heeft spijt betuigd en wil het gestolen geld graag terugbetalen. Het is nog niet duidelijk of de man vervolgd gaat worden. Bij de rechtbank van Arnhem is een winkeldief veroordeeld die ook in Zeeland 9 keer toesloeg. De man werd vorig jaar september opgepakt in Hoek. Van de rechter moet hij 3,5 jaar de cel in, waarvan een jaar voorwaardelijk. In totaal stal de man voor meer dan 33.000 euro aan goederen en dat deed hij vaak samen met jonge kinderen. Met 7 praalwagens is de carnavalsoptocht in Terholen zeker niet de grootste. Maar dat mag de pret in Loetsersland niet drukken. Wie denkt dat er in Terholen geen carnaval wordt gevierd, heeft het goed mis. Zeker wel, al jaren. Sterker nog, in het kleine dorp wordt de parade groots aangepakt. En daar staat eigenlijk iedereen van te kijken. Voor een dorp als Terholen is het wel knap dat ze het ieder jaar voor elkaar krijgen. Voor een heel klein dorp hebben ze toch een hele mooie grote optocht met 7 gigantische wagens. Het niveau ligt hier, ik durf misschien wel te zeggen, het hoogste niveau van heel Zeeuws-Vlaanderen. En die parade ziet er dan zo uit. 7 praalwagens reden van de Havendijk naar het dorpshuis, dat wegens gebrek aan een café wel zo wordt gebruikt. En waar Terholen voorgaande jaren last had van slecht weer, hadden ze het nu niet beter kunnen treffen. Ja, het is heerlijk weer. Het is al het hele weekend prachtig weer. Beter kan een volksweek weer niet hebben. En zo bleef het nog lang onrustig in Terholen. Het was een werkelijk prachtig zonnige dag vandaag met temperaturen van ongeveer 9 à 10 graden. Vannacht dan kan het wel weer gaan vriezen omdat het zo helder is. Morgenochtend kans op mistbanken en daarna wordt het weer net zo zonnig als vandaag. We begonnen deze uitzending met kritiek op de informatie over wat te doen bij een kernramp. Maar
Wat moet je nou precies doen? Nou, dat vind je nu bij ons online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Ik wens u nog een heel fijne maandagavond.